Cato bekijkt het water dat uit het gat in de tuinslang stroomt. Het is gewoon water, zonder kleuren. Interessant, denkt Cato. Dat betekent dat de regenboog dus niet al hier in de tuinslang zit. Slim gedaan, Puma. Pwiep. Dankzij jou zijn we alweer een stapje verder met ons onderzoek. Cato rommelt in haar zakken. Eens kijken of ik iets heb om dat gat te maken. Ze pakt een pleister en plakt het gat in de tuinslang. En ja hoor, daar is de regenboog weer.